Welkom bij Bruns & Babbels, alweer aflevering 11. We gaan tot 13, we hebben er nog steeds zin in. Met vandaag actioncoach Wim Koster. Angelique Badjou, we kennen haar inmiddels. Zij heeft weer iets nieuws over de geneeskrachtige kracht van plantjes en dingetjes hier op Bonaire. Ik weet echt weer niet wat ze vandaag doet, ze verbaast ons iedere week. Daarna Priscilla Raas van de Dierenbescherming. Zij komt samen met Ronald Sleper van het Korps Politie Caribisch Nederland en zij vertellen verhalen over hoe zij samenwerken, hoe de politie ook samen moet werken met hun, omdat het dan echt de dieren hun samenwerking hard nodig hebben. Mooie verhalen. Ik ga nu gauw naar Cor-Jan. Hey Leo, jij weet ook waar Abraham de mosterd haalt, toch? Ja, ik zit tegenwoordig ook sinds 2 jaar, dus ik kan ook mosterdsoep maken. En dat ga ik dus doen. Een lekkere mosterdsoep van fijne en grove mosterd. We gaan eerst een roux maken, daar binden we mee. Roux is boter. Dan ga ik lekker een uitje mee aanfruiten voor de smaak. Dus fruiten was garen zonder te kleuren. En dan doen we daarna bloem bij, even garen en dat is dan voor de binding. Vervolgens komt er bouillon bij. Ik heb room en crème fraîche voor het frisse. Dus even uitbruisen. En garen. Oké, dan mag de bloem erbij. De verhouding is ongeveer 50 boter, 60 bloem. Kijk, en dan krijg je een roux. Die gaan we een klein beetje garen, zodat die beter bindt. En ook zijn vocht vasthoudt als de soep klaar is. Ik heb het al meer gezegd, dat dan de roux warm is, gebruiken we koude bouillon, want dan lost dat mooi op. Je kan ook warm bouillon pakken en dan doe je er koude roux door. Dan lost je ook mooi op. Nou, dan kan de bouillon erbij. Eerst een klein beetje, dan kun je even glad roeren. Dan lost de roux mooi op. Dus even met weinig vocht even binden. En dan kun je mooi de klontjes eruit roeren. En dan kan er meer vocht bij. Wat room wordt hij mooi crèmig, mooi romig. Crème fraîche erbij. Even aan de kook laten komen, even zachtjes doorkoken. Haal de bloemsmaak een beetje weg. Er zit natuurlijk veel zetmeel in, dus wel de bedoeling dat je blijft roeren. Anders dan brandt hij een beetje aan. Oké, dan gaan we de mosterd toevoegen. Grove mosterd. Geeft toch een beetje andere smaak weer als fijne mosterd. En dat is leuk voor de stukjes. Kijk, als die kookt, dan gaat hij ook pas binden. Dus dan kun je de dikte bepalen. Nou, ik vind hem een beetje dik voor de soep, dus er kan een klein beetje bouillon nog bij. En mosterd is natuurlijk een klein beetje zuurig, dus ik doe altijd een klein beetje ketchup erbij, voor het zoetje. Een klein beetje peper. Kijk. Een mooie, gladde, romige soep.
Nou, de mosterd is goed aanwezig. Nog een klein beetje room. En dan is die eigenlijk goed. Nu zijn we... Dan gaan we een soort spinnenweb maken, een spiraal van balsamico glas. Kijk, want het oog wil ook wat, hè. Broodje erbij. Ik zeg, Abraham, eet smakelijk. Nou, dan zijn we toe weer aan Anglied. En eigenlijk wel een heel bijzonder moment Anglied, want we zullen je gaan missen, denk ik. Want je bent toch om de week, dus denk ik zeker wel een keer of 6, 7 keer hier te gast geweest. Ja. Dat geldt eigenlijk ook voor Johan. Maar al het mooie komt natuurlijk een eind. Maar ik heb zulke mooie reacties altijd gehoord van de kijkers. Oké. Dat het, Fijn. ze noemen het ook interessant, weet je wel. Ja. Een leuk, ontspannen programma, maar vooral ook interessant. En dat zijn met name ook de bijdragen van jou en van Johan. Ja. In de aankondiging heb ik al moeten zeggen, ik weet niet waar je meer komt, maar je komt weer met iets. Het ruikt al heerlijk. Ja. Ik zou zeggen, ga je gang. Vertel, wat is het? Nou, eigenlijk begint het nu pas, als de mensen nou weten wat ze ermee kunnen doen. En dus niet het einde. Dit is juist een mooi gevolg eigenlijk, dat ze met de planten en de kruiden van Bonaire aan de gang kunnen. Ja. Nou, dit is de moringa. De moringa-plant is... Ik houd wel vast. Ja. Ga met je mee, ja. Die is in opkomst aan het komen, dus in zijn bekendheid. Ja. Want de moringa heeft een multivoedingswaarde, multinutritional. En dat betekent dat het zit boordevol mineralen, vooral met heel veel zoals potassium, zoals magnesium, manganees. En dit zijn allemaal mineralen die eigenlijk ons systeem gaande houden, zonder dat je dus echt daar invloed op kan hebben. Bijvoorbeeld je hartritme, dat wordt helemaal door potassium, het mineraal potassium, wordt dat aangestuurd. En dat heb je dus, dat komt dus heel veel voor in deze plant. En dan de keuze, ik heb de bloemen, ik heb de blaadjes en ik heb de vrucht, zeg maar. Hier zitten de zaadjes in. Oh, hè? zitten erin? Dit zijn de zaadjes. Hè? Ja. En die spreiden zich makkelijk over het eiland. Dus je ziet deze plant op meerdere plaatsen. Ja. Maar deze peul die is ook bijzonder lekker als hij jong is. Die kun je gewoon in soep gebruiken. Oké. Als hij heel jong is en nog flexibel, zacht, dan snij je hem gewoon in stukjes. Oh, de peul zelf ook? De peul zelf, met zaadjes en alles. En dan gaat hij in de soep. Ja. Hiervan, dit kun je koken. Je kunt er ook groenten van maken. Ja. Van de bloemen, daar maak ik regelmatig een gekluts eitje met de bloemen erin. Heerlijk gewoon. En je kunt er ook in salades doen. Ik maak er thee van en ik neem het zelfs mee naar Nederland. Ik droog het buiten en dan neem ik die droge blaadjes mee naar Nederland. Want in Nederland begint het ook in de reformwinkels heel erg bekend te worden. Ja. Dat het een multiminerale plant is. Maar met deze pul die kan je ook snijden. Nu is hij dus taai en oud, hè? Ja, precies. Maar wanneer hij nog jong is, hij komt net uit de bloemen, dan snij je hem gewoon in stukken. Ja. Wassen in stukken en in de soep gooien, al bij je groentesoep. En een mooi voorwerp ook nog. Ja, klopt. Dat gaan mensen ook iets mee doen, denk ik. Klopt. En komt hij alleen voor op Bonaire? Nee, hij komt oorspronkelijk uit Azië en is zich verder gaan verspreiden. Die is ook in Afrika. En wat bleek, dat omdat er soms een erge voedseltekort is in Afrika, heeft men ontdekt dat wanneer bijvoorbeeld moeders die jonge baby's hebben en borstvoeding geven, dat dit zoveel bijzondere eigenschappen heeft, dat daardoor de baby's toch lekker dik en stevig worden en gezond, doordat ze hiervan gebruiken in hun thee, in soepen, in sauzen, in hun eten. Als je dit gebruikt, dan geeft het een heel hoge waarde aan de borstvoeding. En mensen die ziek zijn, mensen die een dagje ouder worden, die hebben heel veel baat bij aan deze plant.
Natuurlijk moet je dat niet elke dag gebruiken. Het blijft ook, want een teveel aan potassium of een teveel aan mineralen in je lichaam, dat is niet goed. Alles heeft zijn grenzen. Ja. En je lichaam is niet de plek waar je alles willekeurig in kan gooien. Dus je moet het ook altijd, altijd daar rekening mee houden dat je eens een keer stopt en dat je iets anders gebruikt. Heel veel variatie met groenten, kruiden en planten. En dan daardoor krijg je eigenlijk van alles binnen wat je nodig hebt. En een tussenvraagje. Dit soort producten, zijn die ook al ontdekt, zal ik maar zeggen, door de industrie, door dokter Vogel, zeg ik maar even? Nou, dokter Vogel, ik heb het niet in dokter Vogel zien staan. Dat is wel Toen was raar. het, want dokter Vogel is iets al van 40 jaar eigenlijk. ja. Maar nu is het wel ontdekt in de industrie. En je hebt moringa-tabletten. Je hebt het dus ook Toch wel, oké, Ja, dat bedoel ik. Ja. Nee, nou heeft het... Hij zit er wel weer in de winkel Ja, nu. het is, Ja, het is een trendy plant aan het worden met betrekking tot gezondheid. Groeit in het wild ook op Bonaire? Hij groeit overal. Overal. Heel veel mensen hebben het in de tuin. Zonder dat ze het weten misschien. Nee, de Bonaireaanse mensen weten het wel. Ja, maar alleen ze weten het zo van, het is gezond. Ja. Waar het precies voor is, dat weten ze niet. Maar ze maken er ook thee van Ze maken er thee van, ze doen het in eten, Ja. ze doen het bij kruiden, drankjes en Maar zo. ik bedoel, als de kijker nu kijkt en die heeft ze dus niet in de tuin, Ja. maar die wil ze graag hebben. Nou, Ze zijn niet te koop zo, maar waar kan die ze vinden? Nou, je moet die zaadjes, het beste is om die zaadjes groeien makkelijk. Je doet een paar van die zaadjes Ja, maar in hoe een kom je pot. aan die zaadjes? Nou, die peulen die zie je overal op het eiland Oh, aan dat die bedoel ik. bomen hangen, ja. Maar in tuin of in het wild? tuinen? Of? Nee, in die tuinen. Oh, en dan moet je soms op gewoon even straat. vragen, mag Dus ik je een peul vraagt hebben? gewoon, mag ik Mag zo'n ik een peul? peul, een droge peul. En dan die doe je open. En die krijg je die peul. Oh ja. Maar er zijn mensen die ook een heleboel van die plantjes onder die boom hebben. Ja, Dus je kunt ja. ook een plant vragen. Als je Ja, het zelf ja. herkent, de boom, dan Ja. ga je kijken. En als je een paar plantjes ziet, Dat dan... zullen mensen geven, denk ik. Ja, dat is geven de leuk mensen gewoon. ook. Want aan Ja. één boom in je tuin heb je Ja. genoeg. Nou, Ja. ik zou zeggen binnen de tijd. Ja. Ik geef je echt compliment. Bijna heb je de power van een predikant, mag ik dat zeggen? Nou, dat zeggen ze vaak. Maar als je voor de klas hebt gestaan, dan moet je dat wel. Je hebt voor de klas gestaan, ja, precies. Hey, hier laten we het bij. We kunnen er, wij gaan er even, wij hebben nog 2 uitzendingen te gaan. Ja. We hebben voer zat om over na te denken. En samengevat, jongens, let op. Van alles waar een te voor staat. Ja, Van slechte dingen, maar goede dingen Ja. wordt ook weer fout. is ook weer van. Maar ik ja. moet zeggen, dankjewel voor al deze informatie. Ik denk dat we er heel veel aan gehad hebben. Ja. En ik weet ook niet hoe de volgende serie eruit gaat zien. Of ze ons überhaupt nog willen hebben. De kijker het niet stom vervelend vindt allemaal. Ja. Maar dat denk ik niet. Ik ga nog Ja. een keer vragen aan de kijker om te laten weten wat ze ervan vinden. Want Ja. we zien wel. We zien wel, ja, Ik tuurlijk. ben heel fijn dat je er geweest bent. En we hebben nog iets voor je. We hebben nog 30 seconden de tijd voor. Kleinigheidje. Oh. Dat ik je niet wil vergeten. Oh, wat leuk. Maak maar open, je mag het zien. Oh, oké. Je mag het zien. Ja, wat geweldig. Dat stel ik... Klein dankbaarheidje. ja. Nou, dat vind ik toch heel bijzonder. Lieve Angelique, dank je voor je inspirerende items in Brunch en Bubbles. Hierbij nodigen we jou graag uit om samen met 3 vrienden geheel verzorgd te komen brunchen of dineren. Wauw! Nou Leo, van harte bedankt. alsjeblieft. Ja, heel En leuk. daarmee ook gelijk de belofte dat we elkaar niet uit het oog verliezen. Ja, nee, want Toch? er zijn een heleboel dingen die we nog leuk Precies, samen kunnen doen. absoluut. Kijk Leo, bewaar de zaadjes, want hier kan Doe het ik niet. prachtig groeien. Goed, maar zeg even vast gedag aan de kijker. Ja. Anders lopen wij. Wij gaan nog even verder. En we Ja. gaan terug naar Koyan. Bedankt Leo. Ik wil nu een gerechtje maken met pijlinktvis, tubetjes. En een beetje combinatie met een Frans klassiek sausje. Beurre noisette. Dat is hazelnootboter. Dus dan heb ik mooie gezouten roomboter. Die gaan we dan in de pan kleuren. Dus je moet het gewoon langzaam doen. Anders worden ze taai en krijg je een soort kauwgom. En dan doe ik ze nog met kappertjes. Dat is een hele mooie combinatie van de Franse klassieker. Moet we even bijblijven natuurlijk, want dat gaat best wel snel. Dan wil ik op een bedje doen van bulgur. Ik heb lekker feta door gedaan en tomaat. Eerst gaat vocht nog verdampen en gebeurt er nog helemaal niks. Maar natuurlijk het vocht verdampt is, dan gaat de temperatuur omhoog.
Kijk, dan wordt het al een beetje hazelnoot, een beetje donker van kleur. Dan gaat het ook lekker ruiken. Dan gaan we snel de inktvis erin doen, anders gaat het te ver. Dan gaan we ze langzaam garen. Ik kan nog een beetje extra afkoelen met de kappertjes. En dan kan de smaak er vast een beetje intrekken ook. En dan gaan we ze leuk dresseren op de salade. Eigenlijk heel simpel, maar wel heel lekker. Nou, een takje erop. De besjes van de melocactus. Ook wat wel grappig. Nog een kapperappeltje. Nou, een broodje erbij. Niks meer aan doen. Eet smakelijk. Dat geluid hoor je niet zo vaak meer als vroeger. Want steeds meer ondernemers werken samen met de Statiegeld BV. Die recyclen flessen en kratjes. Dat is beter voor het milieu en voor je portemonnee. Maar er is nog meer goed nieuws. Statiegeld bier kun je nu ook krijgen bij de Sunshine Supermarket. Daardoor kunnen voortaan niet alleen ondernemers, maar ook particulieren statiegeld bier kopen. Jij dus. Lijkt me duidelijk. Op naar de Sunshine Supermarket voor je statiegeld biertje. Hoppie toch? Leni, volgens mij ben je al met pensioen, is het niet? Ik ga nooit met pensioen. We hebben het over dieren op Bonaire. Er zijn een aantal lokale organisaties actief op Bonaire met honderden vrijwilligers. Wat houdt die steun van Dierenlot nou concreet in? Nou, Dierenlot die steunt ze met hele simpele dingen, dat ze vervoer hebben. Ze krijgen wat extra geld ook voor voer, voor steriliseren, castreren, noem maar op. Al die zaken. Al die zaken die je gewoon nodig hebt als je vrijwilliger bent en je wilt een dier redden. En er zijn natuurlijk nog dingen, er moeten nog meer dingen gebeuren. Dus er moet nog meer geld komen. Het gaat om dat individuele dier wat door ons in de problemen is gekomen. Zorg daar ook voor als je er niet meer bent. Heb je een beetje geld over, je erfenis, een legaat, geef het aan Dierenlot. Laat al die mensen die nu zo actief zijn om die dieren te helpen, geef die ook de kans om door te gaan. Het is zo belangrijk. En je weet zeker, en dat is wat ik uit mijn hart kan zeggen, iedere cent wordt gebruikt voor het dier. Hoe kan ik me eigenlijk opgeven als ik iets wil nalaten? Nou, daar hebben ze iemand voor bij Dierenlot. Sander bellen en dat komt helemaal goed. Sander weet precies wat je moet doen. En hoe kan ik dat regelen als ik iets zou willen nalaten aan Dierenlot? Dan kan je mij het beste mailen op nalaten@dier.nu. Nalaten@dier.nu. Lieve mensen, het is daar zo mooi bij jullie en zulk mooi weer. Maar alsjeblieft, voor de dieren is het daar nog niet goed. Doe iets voor de honden, de katten. En ook wat gebeurt er op de stranden. Ga acties ondernemen. Help alsjeblieft al die prachtige organisaties van Dierenlot. Geef ze een donatie en doe iets in uw testament. Legaat. Geef niet wat u doet, al is het ook maar 10 euro. Overal zijn we blij mee. Want daarvan, van die 10 euro, kun je weer een dier redden. Nou, wat is er nu mooier als u dat met uw geld kunt doen? Aan tafel Wim Koster, bekend hier op Bonaire als action coach. Dat is het goede woord, hè? Klopt, ja. Het is niet een consultant. Nee, het is totaal wat anders dan een consultant. Vertel. Nou ja, ik gebruik altijd de vergelijking dat een consultant die brengt je vis en een coach die leert je vissen. Dus het is een veel langdurige, betrouwbare manier om zeg maar, nieuwe vaardigheden aan te leren en om nieuw gedrag ook aan te leren. Juist. Je leert ze vissen. Ja, we leren ze vissen. Mooie uitdrukking. Ja, zeker hier voor Bonaire natuurlijk. Ja. Hey, er zijn natuurlijk best een hoop mensen, ook uit Nederland, die hier naartoe komen met allerlei dromen. Bedrijven beginnen. Ja, jij kent er natuurlijk ook veel. Ik ben ook zo'n ondernemer die 3 jaar geleden hier begonnen is. Warm, soms heet aan je voeten. Ja. Doorgaan. Welke problemen hebben nou de meeste ondernemers, de startende ondernemers, maar ook de grote ondernemingen,
die typisch voor Bonaire zijn? Nou, als je hier kijkt naar Bonaire en je wil een nieuw bedrijf hier opzetten, is het allemaal wat minder geregeld dan het in Nederland is. Hè. In Nederland kun je wijze van spreken bij elke notaris binnenlopen en het Kamer van Koophandel en het wordt allemaal binnen heel kort termijn geregeld. Nou, hier is het allemaal wat ingewikkelder. Hè. Je moet een aantal stappen doorlopen waarvan dat soms wat tijd vraagt. Hè. De tijd sowieso is hier een factor die je vooral moet incalculeren. Ja. En het is niet altijd even duidelijk waar je moet zijn. De Kamer van Koophandel heeft wel heel veel stappen daarin genomen in de afgelopen periode om het duidelijker te maken, om het helder te maken. Dus die processen zijn wat vereenvoudigd. Maar het is niet altijd even makkelijk om hier zeg maar een bedrijf te starten, omdat je moet zoeken waar je moet zijn. Nou, de tweede is, als je vanuit Europa komt, is een totaal andere cultuur van klanten werven. Toen ik hier kwam met Action Coach in 2016... toen dacht ik van nou, achter mijn computer, ik stuurde iedereen een mail. Ik had de lijst met e-mailadressen gekocht en ik ging eigenlijk zitten wachten van nou kom maar. En ik verwachtte meteen de bliepjes binnenkomen. Maar het bleef 2-3 weken stil. Ik denk van nou, dan moet ik toch wat anders gaan doen. Want, dus uiteindelijk... Dat klopt even niet. Dat klopt niet helemaal. Dus je moet snel gaan sturen en gaan snappen hoe de organisatie hier werkt. En uiteindelijk, als je een nieuw bedrijf hier opstart, is het eigenlijk allemaal gewoon op basis van netwerken, cold calling, bij mensen langs gaan met je flyertje, mensen uitnodigen en waarde geven, zeg maar, waar ze wat mee kunnen. Hè. Ja. En dat is de manier waarop je een plek kunt verwerven binnen dit eiland, zeg maar, en je bedrijf kunt opbouwen. Dus dat is anders dan in Nederland. Ja. Hè. Ja. Ja, en daarnaast is het natuurlijk, je moet een product hebben wat wel aanslaat. Ja. Heel veel mensen zijn ook, met name als je uit Europa komt of als je een Makamba bent, dat iedereen denkt van nou, die weet wel hoe het moet. Of die zeggen, dat zeggen ze ook letterlijk, je komt dus vertellen hoe het moet. Nou, vooral zorgen dat je jezelf blijft en kijkt hoe je het beste gewoon aan mensen wat kunt aanbieden. Ja. En kunt invoegen in de maatschappij, denk ik. Ja. En waar ben jij uniek in? Toch? Ja, klopt. Wij leren vroeger het AIDA, ken je denk ik wel? Ja. Action, Interest, Desire. Ja. Nee, goed. Attention, AIDA. Attention, Interest, Desire, Action. Ja. Action, precies. Ja. Dus doe de dingen waar je anders in bent. Ja, precies. Nou ja, maar goed, dat is natuurlijk... Kijk, ik ben ervan uitgegaan... Kijk, elke ondernemer moet iets unieks te bieden hebben. Hè? Als je niks unieks te bieden hebt, dan... Kijk, ik vergelijk het altijd een beetje met als je in Thailand of in China komt of zo, weet je wel, dat soort markten, dan kom je op een marktje en dan zie je 22, 23, 24 kraampjes die allemaal hetzelfde aanbieden. Exact hetzelfde voor dezelfde prijs. Ja. Wat is dan je unique selling point? Hè? Ja. Dus dan moet je het van de massa hebben. Hè? Ja. Nou, dat kan wel, maar goed, dat is een andere tak van sport. Maar je moet uniek zijn, dat ben ik het met je eens. Ja. Personeelsbeleid? Ja, personeel is een ander heikel punt hier zo op het eiland. Hè. Ik heb een aantal grote organisaties die ik coach die gewoon echt problemen hebben met het op de juiste manier aansturen van de employees, van de personeelsleden. Dat heeft onder andere te maken ook met, denk ik, het vaak buitenlandse bestuur wat er overheen gaat. Hè, die een andere kijk heeft op hoe je met mensen om moet gaan. En de double-digit Amerikaanse cultuur bijvoorbeeld, die hier gewoon niet 1 op 1 te kopiëren is. Hè. Ja, daarnaast zie je ook bij kleinere ondernemers dat ze toch relatief veel problemen hebben met het op de juiste manier motiveren of begeleiden van de werknemers hier zo. Lastig vinden om de gemeenschappelijke interesses te vinden. Hè? Want ik ben heel erg ervan, ik geloof dat je met je personeel moet gaan praten en kijken van joh, wat is voor je personeelslid belangrijk? En dan kun je hem meenemen in je bedrijf en ook motiveren en stimuleren. En dat gebeurt nog te weinig hier zo. Dat is ook even de reden waarom we 1 keer in de 3 maanden zeg maar, gratis workshops geven over hoe je met je personeel het beste kan omgaan. We hebben ook hele mooie programma's erover. Hè? Want het is wel gebleken uit onderzoeken ook in Europa dat ongemotiveerd personeel minimaal 40 tot 40% van je kosten absorbeert. Ja. Hè? Omdat mensen die gewoon niet werken of maar op de helft van de kracht werken niet gemotiveerd zijn, die brengen gewoon onvoldoende in de organisatie. Hè? Spreekt voor zich, maar het gebeurt. Ja, en plus dat je klanttevredenheid wordt dan, want mensen die niet gemotiveerd geïnteresseerd zijn, gaan anders met je klanten om. Ja. Hè? Dus het is een heel circulair proces. En als je dat kunt beginnen bij de motivatie van de werknemers, heb je een heel sterk punt om meteen je organisatie ook beter op poten te zetten. Ja. Nou, zijn ondernemers natuurlijk vaak eigen gereide mensen, die het vaak denken allemaal beter te weten. Ja. Ik denk dat het voor een hoop ondernemers een stap is, misschien een gevoel van zwakte, om bij jou
op de deur te kloppen. Ja. Herken je dat? Ja, dat klopt wel hoor. Kijk, een van de eerste dingen, ik vertelde het toen straks al van een van de eerste dingen, toen ik hier net was, vertelde ik tegen iemand dat ik een action coach en business coach was. En die zei van, oh, dus jij kom mij vertellen hoe het moet. Ja. Een beetje die mentaliteit is heel erg van, wij weten het wel en jij hoeft het ons niet te vertellen. Nee, ik kom helemaal niet vertellen hoe het moet, absoluut niet. Nee. Maar ik kan je wel met je meedenken over hoe je dingen anders zou kunnen doen. Ja. Weet je moet je als ondernemer de vraag stellen van, ben ik tevreden met de winst die ik heb, of met de omzet die ik heb? Ben ik tevreden met de tijd die ik er in mijn bedrijf steek? Of zou ik meer vrije tijd willen? Hè? Ja. Dat zijn belangrijke vragen. En als je daar ontevredenheid in hebt, moet je zorgen dat je iemand vindt die met je kan sparren. Ja. Want iemand buiten je bedrijf, die kan veel beter met je sparren dan iemand in je bedrijf. Want dan je hebt dezelfde bedrijfsvlekken, zeg maar, hè, de blinde vlekken. De tunnelvisie zeg ik altijd maar. En wat je op Bonaire ook wel ziet, is dat, en dat is wel een beetje aan het veranderen, en ik hoop dat ik daar ook een bijdrage in heb geleverd, maar dat mensen niet met elkaar willen samenwerken. Het is een eilandjescultuur, en heel langzaam zie je dat mensen wel met elkaar gaan samenwerken. Nou, Business Borrel is een van de beginnen geweest, waardoor mensen bij elkaar kwamen, maar dat is nog niet echt het begin van de samenwerking. Daar moet nog een stap achter komen. En dat lijkt heel langzaam nu te gaan gebeuren. Ja. Dat vind ik dat is een mooie ontwikkeling, want ik denk dat je van elkaars kwaliteiten en elkaars kennis kunt profiteren. Ja. Als je alleen maar 2 of 3 ondernemers naast elkaar zet en je vraagt tips aan elkaar van, goh, ik heb dit probleem, hoe zou jij dat oplossen? Vraag je in ieder geval iemand buiten je eigen organisatie. Ja. Dus je omzeilt je eigen blinde vlekken. Ja. En ik denk dat als action coach, dat is wat we willen neerzetten. Daar hebben we ook programma's voor, daar hebben we ook allerlei mogelijkheden voor. Kijk, want uiteindelijk wat wij als action coach willen is dat jij als ondernemer een profitable enterprise hebt die werkt zonder jou. Ja. Want dan heb je een bedrijf, anders heb je een baan gecreëerd. Ja, precies. Dat geldt voor veel ZZP'ers natuurlijk ook. Exact, weet je, en dan kom je bij mensen die ZZP'er zijn en die hebben een struggle met de wetten, de belastingen en hoe krijg ik klanten binnen en die klanten die betalen niet, weet je. En ik denk van, joh, neem een baan. Ja. Het is vele malen makkelijker, weet je wel. Ja. Je hebt een goede opleiding, ga een baan zoeken en laat het dan aan iemand anders over dan, weet je wel. Of professionaliseer het. Ja. Want het geeft je veel meer rust, het geeft je veel meer tijd om andere leuke dingen in je leven te doen. Een mooi eiland, warmte, een mooi water hier zo. Dus je bedrijf moet uiteindelijk een vehicle worden wat voor je werkt, waar je je geld uit haalt, maar waar jij niet per se meer aanwezig hoeft te zijn. Ja. Ja. Want dan kun je de dingen doen die je leuk vindt, volgens mij. En daar moet je als ondernemer even tijd voor nemen. Exact. Ja, en tijd en misschien de moed hebben om de hulp aan iemand anders te vragen. Ja, maar dat is het kwetsbare. Ja, daar moet je overheen. Precies. Ja. Maar dat is best wel een van de belangrijkste dingen hier. Hè? Want weet je, er zitten hier heel veel pioniers. Hè? Heel veel pioniers en pioniers die hebben iets voor de eerste keer als eerste gedaan. Ja. En dat wil niet zeggen dat je daarmee ook meteen het alleenrecht hebt of dat je de superieure kennis hebt. Je hebt iets opgezet en vervolgens moet je de rest erbij betrekken. Ja. Om te kijken hoe je kunt verbeteren. Maar lukt het jou dan ook om ondernemers bij elkaar te brengen dat ze ook bereid zijn om elkaar iets te leren? Want mij valt ook bijvoorbeeld op zo'n businessborrel, dan hartstikke gezellig, maar ons kent ons, we zitten altijd in dezelfde groepjes, te praten met mensen die al jaren kennen. Ja. Ja. Is daar een model voor om dat te forceren, dat mensen elkaar leren kennen ook en elkaar willen helpen? Ja, nou, wij hebben 1 keer per maand hebben we een profit club, noemen we dat. Dat is een lunchbijeenkomst. Waarin we eigenlijk een aantal thema's hebben. We nodigen iemand van de Belastingdienst uit, we nodigen iemand van de OLB uit, we nodigen iemand van de SZW uit. Of iemand van de Arbo-dienst. Weet je. Het zijn een aantal thema's. En daarnaast hebben we dat we de ondernemers zich aan elkaar voorstellen. En een vraag stellen. Van goh joh, ik loop tegen deze uitdaging aan. Of ik zoek iemand in een netwerk. Ja. Weet je wel? Op die manier een beetje BNI-achtig, wat we in Europa hebben. Ja. Maar waarin je het begin legt om met elkaar te gaan samenwerken. Onder een ontspannen lunch, weet je wel. En, nou, als je niet wilt, hoef je niet te veel te vertellen. Je kunt ook de eerste paar keer aanwezig zijn. Het grappige is dat we hebben daar bijna 20% van de ondernemers uit Rincon in zitten. Dus die participeren daarin. Ja? Nou, daarnaast hebben we 1 keer per kwartaal een Grootclub. Een Grootclub is een planningsclub, waarin ook ondernemers met elkaar een hele dag gaan zitten. En eigenlijk gaan zeggen van oké, jongens, we hebben een jaardoelstelling, we hebben het komende kwartaal, we gaan nu naar kwartaal 3 toe. Van wat ga je in dat 3e kwartaal doen om je jaardoelstellingen te behalen? Wat is in de afgelopen 2 kwartalen gelukt? Of wat is er niet gelukt? Hè? Ja. En dan leer daarvan. Leer daarvan met elkaar. Deel die ervaringen met elkaar. Kijk hoe je elkaar erin kunt helpen. Ja. En ga het 3e kwartaal en knal het kwartaal in. Omdat je weet wat je moet doen en hoe je op welke manier je de andere dingen in moet zetten. Hè? Dus dat zijn de 2 groepsactiviteiten die we hebben voor ondernemers. Wat eigenlijk een verlengde is van de businessborrel. We hebben geen alcohol erbij. Ja. Aan het einde van de dag wel, dan kunnen we een borreltje drinken. Maar in principe is het leren van elkaar, samenwerken met elkaar en elkaar versterken. Nou, en ik denk dat dat moet gebeuren. En het grappige is dat we
relatief ongeveer de helft aan lokale inwoners hebben, Bonaireanen hebben, en de helft ongeveer aan Nederlandse inwoners hebben. En het grappige is dat dat mooi mixt met elkaar, maar ook van elkaar leren. Ja. Heel leuk. Weet je wat bij mij gebeurt? Want ik ken jou dan, maar niet echt wat je werk is. Ja. Jij triggert nu bij mij om te zeggen, ik ga ook eens met je praten. Ja, mooi. En ik hoop dat mensen die nu ook zitten te kijken, die ook ondernemer zijn of ondernemer willen worden, dat die misschien diezelfde trigger hebben. Maar ik word wel nieuwsgierig eigenlijk. Ja. Absoluut. Ja. Absoluut. Laatste vraag nog even. Ja. Jij begeleidt ook NGO's. Ja. Die hebben het geld vaak nog niet. Is dat een probleem? Of? Klopt. Nou ja, kijk, voor alle klanten geldt. Ik denk dat is misschien een leuke, om ook de drempel te kleiner te maken. Voor alle klanten geldt. We hebben een beperkt aantal mogelijkheden om gratis, wat wij dan noemen, een strategische sessie te hebben. Iedereen, elke ondernemer kan ons bellen, kan ons schrijven en kan een strategische sessie aanvragen. We sturen een vragenlijst naar je toe en we kijken tegen welke dingen loop je aan. En we geven vanuit onze expertise, gaan we met je om tafel, we stellen wat vragen en we geven je een aantal adviezen van buitenaf. Van goh joh, als je daar en daar en daar en daar aan denkt, dan zou je die resultaten kunnen halen. En aan de hand daarvan kun je zelf bepalen wat je verder wil. Of je in een groepsprogramma wil, of dat je in een individueel traject wil, whatever. Voor alle trajecten geldt dat we een garantie hebben, een garantiestelsel. Wij garanderen dat we binnen 17 weken onze maandelijkse fee terugverdienen. Doen we dat niet, dan coachen we je net zo lang totdat je dat wel op dat punt aan bent. Lijkt bijna no cure, no pay. Nou ja, kijk, uiteindelijk, jij moet het werk doen. Hè? Ik ben een coach, ik ben geen consulent, dus jij moet het werk doen. Nee, tuurlijk. Dus ik ga met jou zoeken van, joh, wat zijn de stappen die je zou moeten Uit je nemen. ervaring weet jij dat in 17 weken moet dat proces op gang worden gebracht. Exact. Wim, ik zou zeggen, doen. Oké. Ik ga praten, intern. Ik heb er zin in. Oké, mooi. Bedankt joh. Is goed. Oké. Dankjewel Leo. Ik wil een gerechtje met varkenshaas maken. Maar normaal een varkenshaas bakt, is deze kant nog rauw en deze kant is gaar. Dan wil ik eigenlijk het volgende doen, wil ik een biefstukje maken. Dus dan ga ik een plakje snijden. En dan zet ik ze rechtop. Kijk, dan zijn ze allemaal even dik. Dan kan je natuurlijk een touwtje rondheen doen. Maar ik doe het nog een beetje extra smakelijk maken met spinata romana. Dat is een Italiaanse vleeswaar. Een salami met knoflook en cayennepeper. En die hebben ze dan gemaakt en die hebben ze tussen houten planken gedroogd. En dan wordt die een beetje plat. Dus spinata romana betekent eigenlijk plat gedrukt. Dat is ook zo mij kwijt. Dat is wel leuk. Dus een touwtje er rond. Dan blijft hij mooi met elkaar aan het bakken ben. Die zijn rood en wit. Dat is natuurlijk gevaar. Dan weet je dat het touwtje erom zit uit moet verwijderen als je hem serveert. Kijk. Peper en zouten. Mag er ook een spekje rondheen doen, is ook lekker. Maar die waren op het hele eiland uitverkocht, dus het is weer een noodsprong. Nou, doe ik hem even aanbakken. Dan doe ik op de bakplaat in de oven verder garen. En dan ga ik ondertussen in een pannetje met lekkere aanbakvocht ga ik een champignonsausje maken met groene peper. Altijd warm begin natuurlijk, anders dan koelt hij af en dan bak je niet meer. En dan voor het krokantje heb ik van blauwe kaas heb ik een kruimeldeeg gemaakt van koekjes. En dan krijg je een crumble van blauwe kaas. Vind ik wel leuk als krokantje erop. En alles is na te lezen de receptuur op brunsanbabbels.nl. Ik bak meestal in olie. Olie kan een hogere temperatuur als roomboter. Maar als je toch een beetje die roombotersmaak wil, als je dan lekker rondom aangebakken hebt, dan doe je er op laatst even een klontje roomboter bij. En dan had het niet meer echt bakken, maar dan komt wel de smaak erbij. Een beetje harder en zachter.
En dan ga ik hem in de oven garen. Er zit natuurlijk lekkere baksmaken in de pan. Dan gaan we even een uitje aan fruiten. Paddenstoelen erbij. Peper en zout. Een beetje knoflook. Een beetje groene peper. Een beetje plat gemaakt, zodat de smaak er ook lekker uitkomt. Dan heb ik hier room culinaire, dat is room met maïzena of een beetje bloem erin. En dan geeft gelijk een beetje een binding. Die schift ook niet. Dat is echt een mooie room om sauzen en soepen te maken. Nou, een klein beetje bouillon erin voor de body. En natuurlijk een klein beetje ketchup. En lekker inkoken. Dat een mooie gebonden saus krijgen. Nou, ik denk dat het vlees bijna gaar is, maar natuurlijk een beetje rosé blijven. Moet het een beetje oppassen met varkensvlees, dat het niet te rauw is. Dus misschien ook voor het oog even een leuk spiraaltje van balsamico. Even een touwtje doorknippen. Nou, de champignonsaus erbij. Doe ik altijd een klein beetje over het vlees. Dat toch nog een beetje de mooie biefstuk ziet en het gebakkene. En de rest er een beetje voor. En dan de crumble van blauwe kaas. Nou, nog een takje basilicum voor de kleur. Kijk. Een biefstuk van varkenshaas met champignon groene pepersaus. Alsjeblieft. En dan zijn we aangekomen bij het laatste item van deze aflevering. En we kennen haar al eerder, Priscilla Raas, Ja. van de dierenbescherming. Ik heb het er even gevraagd nog, dierenbescherming niet te verwarren met de dierenbescherming in Nederland. Hè? Dat is Nee. toeval, dat het dezelfde Dat naam is is. toeval, we hebben niks met elkaar te maken. Nee. Je bent puur de dierenbescherming ook. Op Bonaire. Ja, je kan ook moeilijk en in Nederland en op Bonaire tegelijk aanwezig Nee, zijn. dat kan niet. Bonaire. Nee. Je hebt iemand meegenomen waar je veel mee samenwerkt. Ja. Zijn naam is netjes opgeschreven Roland Sleper en hij is, nou, we zien het natuurlijk, van het Korps Politie Caribisch Nederland. En Ja. u zou zeggen, goh, hebben wij hier op het eiland ook een dierenpolitie? Nee, die hebben we niet, maar wel een wijkagent. U bent ook de wijkagent Ja, ja. van een specifieke wijk? Verschillende wijken, zoals Nikiboko, Tiracora, Belnem. Wij zorgen echt voor de veiligheid en het welzijn in de wijken. Dus eigenlijk zoals we net ook kennen, dicht in de buurt, Ja. zodat je de mensen leert kennen. De mensen kennen ook al, de mensen kennen jou. Ja, klopt. Dat is ook een vertrouwensrelatie. Ja, goede band met de bewoners in de wijk. Is heel belangrijk in het werk wat ook samen gebeurt met dierenbescherming, want jullie hebben elkaar nodig. Want we eerder hebben ontdekt om met alle dierenorganisaties die we op het eiland hebben, is er toch een onderscheid. We hebben natuurlijk de Animal Shelter die echt zorgt voor de plaatsvinden van andere dieren. KKV die natuurlijk de hondenopvang doet als anderen er geen raad mee weten. Ja. En jullie signaleren op straat. Heb ik jou van tevoren gevraagd een paar sprekende voorbeelden hoe we dat kunnen voorstellen hoe zoiets gaat. Wat Nou, gebeurt? Je wordt gebeld of je ziet iets. Ja, we worden gebeld bijvoorbeeld, dat er een melding is gedaan. Verwaarloosde hond gezien op een terrein waar niemand aanwezig is. Nou, dan komen wij aan op die locatie. Wij mogen niet zonder toestemming van de politie dat terrein betreden. Dus het eerste wat ik dan doe als ik zie dat een hond in nood is,
Dat is de politie bellen. Maar wat is een hond in nood? Als ik zie dat een hond uitgemergeld in een hoekje ligt. Ziet er heel slecht uit. Ja, dat het er heel slecht uitziet en eigenlijk gewoon direct zorg nodig heeft. En dan bellen we de politie en die komen dan ter plaatse. En met de politie kunnen we het terrein betreden en dan kijken we naar de situatie. Wat gaan we doen? Gaan we het in beslag nemen of gaan we... Die bevoegdheid is er wel om de terrein te betreden. Dat heet dan niet een... daar hoeven we niet eerst naar de burgemeester te gaan om naar binnen te mogen, zeg maar. Wat is dat? Ja, klopt. Ja. Wij worden dan gebeld door dierbescherming. En wij gaan dan samen met dierbescherming het terrein op. Ja. Kijken gewoon of er geen bewoner is of er geen woning is. Maar het is gewoon een erf. En dan gaan wij gewoon erop. En dan kijken we naar wat is er aan de hand met het dier. Ja. Zover is de bevoegdheid dus wel vastgelegd in een bepaald artikel? Nou, zo is het geregeld gewoon binnen de wetgeving. Binnen de wetgeving op Bonaire? Ja, op Bonaire. Want Bonaire heeft nog niet echt een specifieke dierenwet zoals Nederland dat wel kent? Nee, we hebben wel een hondenverordening. Oké. En daar staan wel regels in. En binnen bevoegdheden kunnen we bepaalde dingen doen samen met de dierbescherming. En wat is de belangrijkste regel in dat honden... Nou, die hondenverordening gaat eigenlijk wel verder. Dus je hebt natuurlijk artikel 3. Dat heeft ook natuurlijk over dat de hond in de tuinen moet blijven van de woningen. Okay. En dat is wel een regel die hier niet zo goed gehandhaafd wordt. Nee. Dus daar moeten we in de toekomst wel aan gaan werken. Ja. Dat is die artikel 3 een soort handhaaft. Ja, maar ik merk het aan mensen. Ik zit hier aan de gemeentelijke bond een soort fietsroute. En dan hoor je regelmatig van de mensen die dan sportief gaan fietsen, soms om 7 uur. Ja. Soms voor gevaar van eigen leger dat ze aangevallen worden. Ja, maar ze horen dus binnen het hek te zitten. Ja, daar moet de eigenaar voor zorgen. Of gewoon via een omheining, of aangelijnd. Ja. Maar het moet in ieder geval vastzitten. Ja. Hij mag niet zomaar zijn dat hij eruit springt. Nee, en dan... nee. Maar weten mensen dat? Wat horen ze wel te weten, want mensen moeten de wet kennen. Ja, precies. En, mag dit wel even onderstreept worden, dat mensen dat weten? Ja. Het is ook voor de veiligheid van de hond. Hè? Hoeveel honden worden niet aangereden? Ook dat, ja. Oké, die borgen we vast. Ja. Dat is denk ik één belangrijkheid. Maar goed, jullie gaan er binnen en dan? Dan kijken we naar de situatie. Als een hond echt dusdanig in slechte toestand is, dan krijgen we toestemming van de politie om hem dan mee te nemen. Okay. Dan gaan wij de zorg verdragen en dan gaan we aangifte doen. Ja. En dan leggen we het dan weer terug bij de politie en die gaan de aangifte in behandeling nemen. Oké. En waar gaan jullie dan met het rondje heen? Of bij de KKVS of bij de Animal Shelter. Als daar geen plek is, bij een van onze fostergezinnen. Oké. En zo is weer de samenwerking met alle dierenlotorganisaties eigenlijk fantastisch geregeld. Hè? Ja, samenwerken. Ja. Hey, maar je mag niet ook gelijk afnemen, heb ik begrepen. Tijdelijk misschien. Je kan niet zeggen van, je bent niet geschikt voor dat hondje, die pakken we nu van jou af. Nou, het hondje gaat eigenlijk tijdelijk in bewaring. Wat je zegt bij KKVS of misschien bij dierasiel. Ja. En dan gaan we echt kijken van wat er mee gaat gebeuren. Dus meestal heeft dierbescherming al een dossier opgebouwd. Ja. In het geval wat ze nu noemt, was er nog geen dossier, maar ze waren wel mee bezig. Ja. En dan komt er een aangifte. En die aangifte wordt gewoon opgenomen bij ons aan de wacht, of ik doe het zelf. Ja. En die gaat dan naar het Openbaar Ministerie. Dus we kijken van hoeverre, wat is nou ernstig. En dan heb je de situaties gezien van mensen, dieren die echt ondervoed zijn. Hoe ga je om met dieren die mishandeld worden? Vaak is het ook dat het baasje zelf ook agressief is en in zijn opvoeding agressief is. Ja, hoe ga je om met dat die hond geslagen? Je ziet dat de hond geslagen met zijn riem, noem maar op. Nou, als het zichtbaar is, dan schakelen we ook direct de politie in. En, je ziet het aan de wonden dan bijvoorbeeld? Als een hond verwondingen heeft die aanwijsbaar zijn als zijnde dat hij geslagen is, dan treden we meteen op. Ja? Ja. En dan, mogen jullie ook optreden? Ja, natuurlijk. Ze kunnen tegelijk ook aangifte doen. Ja? Voor de dierenmishandeling, sexuele verwaarlozing. Dat is een artikel in de strafrecht. En dan kunnen we gelijk acteren. Maar als een eigenaar zegt, ja, maar ik voed hem zo op, anders luistert hij niet naar me? Nou, sowieso, die aangifte is opgenomen en OM beslist dan van nou, die moet worden aangehouden of eventueel worden ontboden om te horen als verdachte. Ja. Ja. En dan gaan we gewoon kijken van nou, in hoeverre ook zichtbare verwonding is bij de hond. Ja. En dan gaat er gewoon de OM ermee verder van oké, dat is echt zichtbaar en die man moet gestraft worden. Doe eens een ander voorbeeld, we leren van voorbeelden. Iemand wordt aangehouden? Ja, iemand wordt aangehouden. Daar hebben we een situatie van. Dat is een keer voorgekomen in Rincon.
Die mensen werden gearresteerd, de kinderen werden ook daar weggehaald. En er was net een hond bevallen van 10 pups. Zo. En toen heeft de politie ons gebeld van kunnen jullie komen kijken, want die honden kunnen hier niet achterblijven, want er is niemand meer aanwezig op dat adres. Ja, en toen hebben we toestemming gekregen van de politie om dat een nest mee te nemen en de moeder en de vaderhond. Die waren ook allemaal in zeer slechte toestand. En die hebben wij in bewaring genomen, daar hebben wij voor gezorgd, hebben we aangifte gedaan. Alleen in deze zaak vond het OM het onvoldoende bewezen dat de eigenaar het bewust had gedaan. En toen moesten we de honden weer teruggeven. Oké. En dat is Bijna niet uit. Ja, absoluut. Je had niet het gevoel dat... Nee, ik breng niet graag een hond terug waarvan ik weet dat hij slecht behandeld wordt daar. Nee. Nee, maar dat is puur een beslissing van de OM Ja. in die zaak om dat zo gewoon te doen. En dat kunnen we niet anders, want we moeten teruggeven. En beter ook dat een OM is die daar... Ja, natuurlijk, kijken of alles goed gaat. En dan, je hoeft geen rechten te spelen, zeg maar. Nee. Nee. Om puur beslissing van de OM, in dat geval, om dat zo te doen. Ik zag, je gaat me nog een fotootje gestuurd. Ik denk, ja, hoe belangrijk is dat? Dan zie je inderdaad, laat me het fotootje even zien. En de politieauto en de auto van Dierenlot. Dat onderstreept wel belangrijk dat als jullie samen op pad gaan, is het zo belangrijk dat beide auto's zichtbaar zijn. Ja. Zeker. Ja, dat het niet een politieauto is en een gewone Nee, gewoon particuliere... dat we een goede gezamenlijke samenwerking hebben. En dat is ook gedaan in de wijk. Ja. En dan zien ze ons ook samen met... Precies. Ja. Ja. Want ze hebben natuurlijk ook in het verleden gehad dat ze alleen gingen op pad. Ja. En dat mensen toch een bepaalde, ik wil niet zeggen agressiviteit, maar toch een bepaalde houding hebben tegen... Kijk, ze zijn natuurlijk wel Nederlanders ook, maar dat hoeft me helemaal niet toe te doen. Maar soms... Nee, maar die mevrouw, wat doe je met onze honden? Weet je het allemaal beter? Weet je wel? En dan zijn wij als gezag... Autoriteiten zijn toch bij hun, dan leggen we uit, ja, luister, het is voor een goede zaak. Ja. Dan gaan ze echt kijken naar de welzijn van de honden in de tuinen van de bewoners. Ja. Dat zijn gewoon goede acties van hun. Ja. Dus die ondersteunen wij echt. Wat mij toen nog steeds blijft bij mij hangen is wat jij net zei van... volgens de wet moeten de honden achter gesloten deuren. En inderdaad wat je zegt, waar je ook rijdt, ze rennen achter je aan, ze plak. Is daar niks tegen? Waarom gebeurt dat? Nou, die honden kunnen natuurlijk wel opgevoed worden door de eigenaren. Want het is een norm die een bepaalde hondentraining doet. Dus dan kan je ze wel trainen, dat ze niet zomaar overal achteraan rennen. Ja. Kijk, komt iemand bij je woning, die wil binnentrainen, dan doet ze hond zijn werk. Dat is de maakhond. Maar de honden moeten niet zo zijn dat voor elk dingetje dat ze over de hekking springen. Dat moet natuurlijk niet zo zijn. Nee. Dus dan moet je zeggen, dan moet die hond maar worden aangelijnd. Ja. Het is niet leuk altijd, maar dan moet je wel zeggen, aangeleid, niet korter dan 3 meter en dat soort dingen. Ja. Maar het is gewoon de eigenaren moeten gewoon opgevoed worden om dat goed te regelen. En geiten, mogen die dan wel buiten het hek? Ja, dat is weer een ander met geiten. Daar is geen veroordeling. Dat is een nieuwsgierige vraag, hoor. Ja. Een nieuwsgierige vraag. We hebben wel in de woonwijken mag je geen geiten houden. Ja. Maar die mensen laten hun geiten wel grazen, zoals ook met koeien en alles. Maar er is ook een bepaalde lijn natuurlijk. Maar ja, dat is gewoon geit is natuurlijk een andere. Maar hier lopen de honden los. De honden? Nee, de geiten. Ja. Maar dat is weer een andere... Dat is gewoon een nieuwsgierige vraag. Dat is geen wet. Geen wet die zegt dat. Moeten ook achter op hun eigen terrein blijven. Ja. Nee. Je had er nog één. Ja, ik had er nog één. Dat is een adres, een probleemadres, waarbij ze altijd heel veel honden hebben, heel veel nestjes hebben. De laatste keer dat we daar aankwamen hadden ze 20 honden, waar ze niet voor kunnen zorgen. De honden komen op een gegeven moment op een punt dat ze zwaar verwaarloosd zijn. Op een gegeven moment kwamen wij daar 2 hondjes tegen, nou vel overbeen, die waren zo groot. Ik heb gelijk Ronald gebeld. Ronald is ter plaatse gekomen, heeft die honden gezien en heeft ook gezegd, die honden gaan mee. Daar hebben we een zaak van gemaakt. We hebben advies aangevraagd bij de gezaghebber om die honden af te nemen van de eigenaar. En dat is gelukt. Dus die honden die krijgen nou een nieuw baasje, zijn hartstikke mooi groot geworden. Helemaal gezond. Was die eigenaar niet blij dat hij vanaf was? Hij kon het misschien ook niet meer aan, of wel? Was hij er boos over? Nou, was er wel boos over. Ja, toch wel. Maar dit is een voorbeeld van hoe het bestuurlijk kan gaan via de gezaghebber. We hebben een rapport opgemaakt en hun hebben een mooi dossier gemaakt. Ja. Dat rapport heb ik ingediend bij de gezaghebber. Ja, precies. De gezaghebber laten kijken door de juristen en uiteindelijk is het gewoon goed gekeurd. Maar was er boos over? Je hebt van die mensen die durven geen nee te zeggen. Er komt er weer een met een hondje. Er komt er een met een hondje. Ja, maar dit is echt een zaak van verwaarlozing. Dan is ze hadden een heel mooi dossier opgebouwd. Daar gaat het niet. Dierenbescherming. Dus daar kon de gezaghebber nog niet onderuit, want dat was gewoon duidelijk. Dus die kwamen weer bij Peter terecht.
Nee, Bij jou? die zaten bij de Animal Shelter. Bij de Animal Ja. Shelter, gelukkig. Ja, als ze maar een plek hebben, dan is het allemaal bomvol. Ja. Dus laten we hopen. Maar dat is echt een mooie zaak dit. Ja. Dat is echt Ja. een mooi succes. Mooi dat jullie dat samen doen. Ja. Goed om te horen. Ja. Goed om te Goeie horen voor de samenwerking. samenwerking zo met alle dierenorganisaties. De laatste uiting zitten we nog even in gesprek met Elvin. Elvin Chi Atsoen. Atsoen, een mooie naam. En dan gaan we verder dieper in over die toekomstige wetgeving eigenlijk. Oké. Want dat staat ook hoog voor het nieuwe politieke bestuur. Hè? Dat is een van de onderdelen voor het beleidsplan voor de komende jaren. Dat daar nog wat scherpere regels eigenlijk, dat jullie nog meer houvast hebben om handhavend te kunnen zou mooi zijn, optreden. ja. Dus het heeft een vervolgje dit onderwerp. Bedankt voor jullie komst. Graag gedaan. En succes met het werk verder en succes in de wijk. Ja, dank u wel. En fijn dat jullie even tijd gemaakt hebben. Nou, graag gedaan. We gaan door naar Korjan. Ik wil een mousse gaan maken van aardbeien. Maar wil ik pepers in doen, zwarte peper. Krijg je een aardbeien pepermousse. Ik dacht, dat is wel leuk voor Thailand. Een beetje pittig, een beetje peperig. Dus, nou, eerst de gelatine weken. Dus ik heb water uit de kraan. Maar eigenlijk is het water uit de kraan nog zo warm dat het zou weken dat het eigenlijk gelijk oplost. Dus ik heb er een ijsblokje in gedaan. Anders ben ik gelijk mijn gelatine kwijt. En ik heb aardbeien doorgedraaid. Dan doe ik een beetje likeur in, aardbeienlikeur. Is altijd wel lekker. Ik ga het in een glas serveren, want een mousse, waar ik altijd in een kom of in een glas serveren en een bavarois, die kun je storten en die kun je plakjes van snijden. Nou, ik had toevallig in de winkel in Kralendijk had ik gedroogde aardbei. Dat had ik eigenlijk nooit gezien. Ik dacht, dat is heel veel vocht, maar toch krijg je nog een mooie stevige gedroogde vrucht. En dan een beetje aardbeiensaus, heb ik nog op smaak gebracht met citroensap en suiker, doen we er lekker bij. En een leuk takje mint. Dus even wachten tot de gelatine zacht is. En dan gaan we die in het pannetje smelten. En dan doe ik de gelatine smelten. En dan doe ik de aardbeienkoeien erbij. Dat laat ik niet koken, anders ga je natuurlijk je mooie rode kleur gaan verloren. En je smaak en je geur. En dat is zonde. Ik kan er wel een klein beetje bij doen. Dat ik toch ietsje vocht heb om te smelten. In principe is het nu al aan het oplossen. Ook niet te hard verwarmen, want dan wordt je gelatine een beetje bitter. En de bindkracht gaat verloren. Kijk, want dit is aan het verschil. Zie je dat? Gelijk een beetje grauwachtige kleur. Dus nu alles erbij. En dan gaat hij ook sneller hangen. Omdat natuurlijk het komt uit de koelkast, dus het is koud. Dus in principe kunnen we het gelijk gaan verwerken in de geslagen slagroom. Die heb ik opgeklopt, gelijke delen als de aardbeienkoelie. Suiker erbij. En in principe moet het eigenlijk net zo ver opgeklopt zijn als de dikte van je aardbeienkoelie. En dan spaalt het makkelijkste door. Je moet toch even wachten tot het koud is, anders gaat ook je slagroom schiften. Dus even een klein beetje terugkoelen. Oké, die is koud genoeg. Dan kunnen we vast een klein beetje erin doen. Even doorroeren, dan kan er vast een beetje aan wennen aan de slagroom. En dan gaan we alles mooi doorspatelen. Want we willen natuurlijk wel graag de lucht behouden die we in de slagroom geklopt hebben. We hebben ondertussen een beetje de zwarte pepers erdoor gestampt. Maar natuurlijk een beetje naar eigen smaak doen. Maar het is toch een mooie combinatie, die aardbeien met die peper. Ook liefst een dag van tevoren maken, kan die smaak nog een beetje overgedragen worden. Even zonder te morsen. Oké, dan kan deze in de koelkast opstijven. Ik had het natuurlijk voorgemaakt, dus dan gaan we leuk afgarneren. Maak er eigenlijk een beetje een red palmgerechtje van. Aardbeienmousse, aardbeien sorbet.
gedroogd aardbeidje. Nog een verse aardbei. Aardbeiensaus. Een aardbeienkoep redpalm. Dankjewel Cor-Jan, dat zag er weer heerlijk uit. Dit was hem weer voor vandaag, de aflevering van Brunch en Babbels. Je kunt natuurlijk de gerechten allemaal weer terugzien op www.brunchenbabbels.nl. Ik heb nog één verzoekje aan u. Aflevering 11. Dat betekent dat we nog straks 12 en 13 te gaan hebben. En ja, dan is het voorbij voor dit seizoen, ons eerste seizoen. Maar niemand kan in de toekomst kijken. Wel is het belangrijk, want de mensen die ja, toch het voor het zeggen hebben of wij überhaupt dit allemaal mogen en kunnen doen, die vragen zich natuurlijk wel af, ja, hoeveel mensen kijken er? Wat vinden de mensen ervan? Ja, daar hebben we niet echt een beeld van. Dus ik ga niet aan u vragen per se, zeg allemaal hoe goed het is. Je mag ook zeggen hoe slecht het is, hoe leuk het is of hoe saai het is. Een beetje feedback zouden we heel graag willen hebben. Het is een kleine moeite, het is één klein mailtje naar info@brunchenbabbels.nl. Het zou ons helpen om ja, de mensen waarmee we samenwerken een beetje feedback te kunnen geven van wat u ervan vindt. Het is geen theater, we kijken naar een lens en u kijkt naar ons. U kijkt het hele jaar door, u kijkt via de website, u kijkt live via NOS TV. Een beetje feedback, zouden we op prijs stellen. Tot hier en tot volgende week.